En uw Hasselt staan onderaan op een gedeelde zesde plek. En nou ja, in ieder geval Rens, deze standings, het loopt heel gunstig voor UCLL dat hier ook hun tweede overwinning van de BSL mee te pakken. Ja, denk ik dat het iets heel moois is wat ze hebben kunnen bewerkstelligen. Deze standings gaan natuurlijk nog schipperen. En ik denk dat we daar wel echt de waarheid raken op het moment dat we zoiets noemen. Het kan nu natuurlijk in de ogen van veel kijkers het geval zijn dat je denkt... Hey, ik schrik je best een beetje van wat gebeurt hier allemaal precies. Maar soms kan het zijn dat er in dit soort wedstrijden de verbanden best wel uit elkaar gerukt worden... door gewoon een groot overschot aan kwaliteiten die we hebben gezien. Bij de laatste wedstrijd was het een klein wondertje dat dat niet het geval gaat zijn... En ook, weet ik alvast, tweede spoiler alert, dat bij aankomende wedstrijd niet zo gaat zijn, Dennis. Ik vind het heel mooi bruggetje. Laten we die tweede wedstrijd op de laatste wedstrijd van vandaag er maar eerst eens even bijpakken. De vierde wedstrijd van de avond, UGent eSports tegen Thomas More. En je hebt het net al een beetje gezegd, Rens, het is Stealthy Wolf die we natuurlijk kennen. Dus vertel me wat meer over deze series. Ja, deze jongens kennen we zo'n beetje allemaal wel. We hebben vorige week natuurlijk op stream dezezelfde mannen ook gezien van UGent eSports. Stealthy Wolf, Bilbo en Sessels daar. Bilbo nog sub geweest voor Dignitas al aangehaald. RRS heeft hij gespeeld, wat ik heel moeilijk vind om uit te spreken blijkbaar. En tegelijkertijd is het natuurlijk ook die man die toen bij Jesse op de stream verscheen. Stealthy Wolf komt uit onze eigen roots. En bij Thomas More zitten er ook wat interessante spelers. Spooksy, Witcho en Killer Doll zijn drie namen die we alle drie al kennen. Ja, Spooksy, ik weet niet of je je broer toevallig hebt uitgenodigd. Maar Spooksy daar voor Thomas More. Ken jij deze spelers of... Ligt het aan mij? Nee, en het is ook geen familie van mij, nee. Het is niet Spooksy gerelateerd. Ik had al een hele schep woorden in mijn ogen van Rens gekregen hiervoor. Die was al heel enthousiast aan het zingen van dat het iemand is die Spooks is. Nee hoor, ik speel niet. Ik blijf lekker casten. Het is denk ik ook maar beter dat ik blijf casten. Niemand wil mij zien spelen, want zo goed ben ik helemaal genoeg niet. Oh. Hij ligt dus echt op mijn tong. Ga ik het doen? Ga ik het niet doen? Ik ken het liedje van Baby Shark. Kennen jullie vast allemaal wel, ook kijkers thuis wel. Nou, dat was dus tijdens het intro. Hè, was dat iets wat meest gebeurde, Baby Spooks dan? Ja, haha, heel grappig. Ja, heel flauw ook vooral. Maar het doet niks aan van deze wedstrijd die we hier gaan zien, mannen. Ook Thomas More is een team dat zeker ook in de eerdere competities ons oog heeft gevangen. Een team dat we daarin redelijk terug uit zouden moeten kunnen herkennen. Vooral Witcho moet ik zeggen. Een speler die me heel erg is bijgebleven. Hij is een speler die vanuit het middenveld soms zelf op eigen hachie plays op zou kunnen zetten. Dit zijn ook hoge seeds. Nee, en drie uit mijn hoofd en dan zal het een recept moeten gaan zijn. Dit alles voor een hele spannende pot tussen deze twee teams. Ja, inderdaad, nummer 2 tegen de nummer 3, seedingsgewijs. Dus dat zou betekenen een hele close series. Als we naar de standings kijken, UGent eSports dat dan de eerste game had gewonnen van hun groep B. En Thomas More de eerste game verloren. Heb je weer een beetje dat verhaal dat... Ja, je hebt een team dat eerst heeft gewonnen en je hebt een team dat eerst heeft verloren. Maar in ieder geval seedingsgewijs, ja Spooks, het zit heel dicht bij elkaar. De chat kan ook voten. En ik ben heel benieuwd ook wat jouw predictie gaat zijn. Nou kijk, ik wil de hele tijd, en het zegt in de stemmetje in mijn hoofd zegt de hele tijd van... Oké, stem tegen Stealthy. Stem tegen Stealthy. Gaat hier doen. Maar ik ga voor deze ene keer aardig zijn. En het gaat Thomas More zijn die hier gaat sweepen. Sorry, productie gaan we dit toelaten. Want ik zie het al, productie. Er zat dus eerst UGent. Ik vind dat legitiem. Ja, nee. Precies. Je zoekt het er maar mee uit. Ik ga in ieder geval wel voor UGent eSports. Thomas More krijgt nog wel één minuscuul klein gamepje voor Baby Spooks. Baby Spooks. Ja, echt waar. Blijf in je kop zitten voor de rest van de dag. Alsjeblieft, jongens. Dennis, wat is jouw woordje? Ik wil gewoon tegen Spooks in. Want ja, Spooks, Thomas More, de clean sweep. Nee, dat gaan niet worden. Het gaat gewoon UGent zijn. Ik heb ze vorige week zien spelen met de clean sweep. Ik denk niet dat het een heel vriendelijke cast gaat worden. Ik ga namelijk met Spooks in die cast zitten. Wij zijn al tegen elkaar. Ik ga voor UGent, Spooks voor Thomas More. Reynus, jij mag voor de laatste wedstrijd vanaf de desk meekijken op stream. In ieder geval, Spooks, wij gaan lekker naar die casting booth. Voor deze allerheerlijkste wedstrijd van de avond. UGent seed 2 tegen Thomas More seed nummer 3. Nou kijk, natuurlijk, ik zeg een 3-0 sweep. Dat is gewoon meer om Stealthy een beetje te plagen. Een klein beetje te pushen. Maar oprecht, dit
hoort en kan eigenlijk gewoon beide kanten opgaan. Dit kan zo een win worden voor Urgent, dit kan een win worden voor Thomas More. Het zal me ook niet veel verbazen als het dezelfde kant op gaat als de game die we zagen hiervoor, waar het wel sweep is, maar elke ronde is gewoon zo dicht bij elkaar. Maar uiteindelijk, wat het gaat worden, en we kunnen wel speculeren, we moeten het maar gaan zien, want het is Urgent tegen Thomas More. Ja, als ze jouw predictie maar moeten gaan geloven, dan zal het echt je broer zijn die gewoon echt goed moet gaan spelen. Spooksy natuurlijk in het roster van Thomas More. En we hebben hier dingen afgetrapt. Game nummer 1 is afgetrapt. Urgent probeert toch gelijk de aanval te vinden. Probeert toch gelijk het eerste goal op de bord te krijgen. En net zoals vorige week zien we gewoon dat Urgent zo agressief mogelijk probeert te spelen. Is hier alleen, zoekt die controle op. Weet je, krijgt die bal wel goed naar midden toe. En daar met de bumpaas terug naar de midden toe. Maar wordt geblokkeerd door Sazzles. Een goede opener daarvan. Thomas More probeert daar heel snel op de counters te werken. Het werkte bijna voor hem. Maar hier zie je Sazzles met een demo. Maar leidt tot helemaal niks. En Bilbo. De bal niet op de juiste plek neer. Stel, hoeft met een goede paas naar voren toe. Dit hoort een bal te zijn voor Bilbo. Zoekt de controle. Geeft hem aan Sazzles. En daar is de 1-0. En daar zie je gewoon de spelers van Urgent zo goed met elkaar combineren. Kijk eens, de controle van Bilbo legt het precies goed voor Sazzles. En Sazzles, die kan het gewoon lekker afmaken in die linker onderhoek. Urgent op een 1-0 voorsprong. Laat toch gelijk zien waarom zij die hoge seed hebben van deze twee teams. En Thomas More moet dan terugvechten in deze game 1. Vooral voor mij ga ik kijken naar Stealthy Wolf. Ik ga kijken hoe hij gaat proberen dit team te laten lopen. Want in mijn ogen is het een beetje een speler die de basis gaat geven, die het team laat lopen en een beetje een geoliede machine van gaat maken. Of hij dat echt kan doen, dat moeten we nog gaan afkijken. Maar hier zie je Stealthy Wolf wel weer proberen die bal naar het midden toe te krijgen, maar hij krijgt hem niet al te ver. Het is Bilbo met de controle, krijgt de bal de lucht in en probeert het hier alleen met een paar bumps, maar hij komt niet al te ver en heeft toch echt wel wat hulp nodig van zijn teamgenoten. Willen door, breng de bal naar het midden toe. Spooksy staat daar te wachten, heeft niet heel veel boost meer in de tank. Ik kan daar niet ook heel veel mee. Stealthy Wolf brengt die bal naar de andere kant op de tegenstandershelft. Dat Bilbo hier nog een keer een touch krijgt. Die wordt verdedigd vanaf de backboard. Sazzles stand voor het schot. Bilbo voor een tweede touch. Die ging er niet in. Denk je wel gevaarlijk te zijn. Maar nu kan Thomas More eindelijk even rustig ademhalen. Weet je krijgt snel die bal weer terug naar de blauwe helft. Maar Bilbo met een grote kleer daar. En forceert daar heel wat boost gebruik vanuit Thomas More. En dat wordt altijd moeilijker en moeilijker. Hier komt de bump perfectie van Bilbo. Maar Stealthy Wolf stond er niet helemaal klaar voor. Had misschien ook wat minder vertrouwen in de paas. Weer terug naar het midden toe. Op een of andere manier komt hij via Stealthy Wolf op goal. Maar er wordt geen doelpunt. Oh, en hier zien we die infield paas. Ja, Spooksy heeft uiteindelijk wel een touch. Maar stond net niet goed genoeg gepositioneerd. Stond niet in het midden. Maar hier staat Mitchell wel goed gepositioneerd voor het schot. En brengt Thomas More terug op een gelijkspel. Goeie paas daar van de Killer Doll tegen de backboard. En Bitcher staat er precies om de bal op te vangen. En ook een perfect schot in huis te brengen. Kijk, en dit is nou precies eigenlijk waar we op hopen. En wat we verwachten van zo'n hoge seeding match. Het is snel spel. Het is agressief spel. En het is ook heel accuraat. Hier proberen ze het nogmaals te doen. Thomas More kan hier niet de tweede voor elkaar gunnen. De bal blijft wel in de blauwe helft. Het is in Sazzles. Krijgt hij maar goed naar voren toe. Maar wordt meteen weer afgeblokkeerd door Thomas More. Het is Bilbo nu. Zoekt dat rust op. Zoekt dat controle op. Spooksy die daar gaat voor de bumps. En dat vind ik leuk om te zien. Ze proberen juist te forceren dat Urgent fouten gaat maken. En dat ze sneller gaan spelen dan wat ze misschien mogelijk kunnen. Ja, precies. En dat is misschien een strategie voor Thomas More om te gebruiken. Probeer, ja, Urgent maar te laten overcommitten. Probeer ze snel te laten spelen. Misschien te snel. Hier zijn ze wel weer snel. Sazzles niet snel genoeg. Als Bilbo hier met de bal er vandoor kan gaan. Heeft boost in de tank. Gaat voor de ceiling shot. Is net wat te slow. Spooksy kan wegclearen. Als Stealthy Wolf de bal naar voren bangt. Bitcho. Krijgt die bal naar het midden toe. De tweede touch is daar. Gaat richting de backboard toe. Sazzles weet een touch te krijgen. Bilbo hier probeert voor een 50 te gaan. Krijgt dan langs 1. Spooksy uit positie. Alleen er kan geen gevaar gericht worden van Urgent. Bitcho. Los het handig op. Los het slim op. Fake de 1 uit. Gaat voor de flick. Net wat te vroeg. Heeft hij weer een flik richting de backboard. Dit is een beetje ongemakkelijk daar voor Urgent. Ze komen eruit. Richting de laatste anderhalve minuut van deze game 1. Er staat hem nog steeds gelijkspoed. Zo, die hier rustig de bal verder laat gaan. Het is Killer die hem naar het midden toe krijgt. Maar daar staat niemand daar klaar voor. Weet je, nogmaals terug naar de zijkant toe. Terug naar Spooksy. Paas weer naar het midden toe. Die pases zijn aardig gevaarlijk van Thomas More. Maar ze kunnen elkaar nog steeds niet goed genoeg vinden. Het is Bilbo nu.
rustig op de backboard blijft. Nul boost. Hij moet ook heel rustig gaan spelen op dit moment. Bal terug naar het midden toe. Zazzles. Snelle aanval. Wordt meteen weer geblokkeerd door Spooks. En we zitten alweer in de laatste minuut. En deze teams geven elkaar echt geen ruimte om iets op te zetten. Ja, precies. En ik weet niet of jij heel veel voetbal volgt, Spooks. Maar altijd als je tegen een team speelt dat ja, ongeveer op jezelfde klasse speelt. Ongeveer op jezelfde stand ook. Dan wil je altijd zorgen dat je tegenstander geen ruimte over heeft. En dat is precies wat beide teams hier doen. Je wilt niks weggeven tegen die tegenstander. Want je weet, als je verliest, dan kost het je duur. Dan weet je gewoon, dat is eigenlijk gewoon zo'n 6-punten-wedstrijd. Zoals ze ook wel eens in voetbal zeggen. Waarvan je verliest, die 3 punten. Maar de tegenstander, je directe concurrent, wint daarmee ook 3 punten. Dus je wilt gewoon ervoor zorgen, ten alles kosten, dat je gewoon hier wint. Beide teams proberen dat hier. Ugent probeert nog een late goal hier te maken. Maar ze moeten hier in de verdediging gaan staan. Zazzles is hier om de verdediging op te gaan lossen. Ugent misschien nog gewoon de allerlaatste aanval. Bilbo die naar voren gaat. De Witcher probeert controle te bewaren. Krijgt het niet. Stelt die hoek naar de backboard. Valt in het midden. Uiteindelijk wordt hij nog wel gecleared. Maar daar was toch echt gevaar van Ugent in de laatste seconde. Game 1. Extra tijd. Nu al. Laat gewoon zien hoe dichtbij deze twee teams bij elkaar zitten. Het is Zazzles die hier de kans heeft op wat controle. Mitchell wil niet altijd snel naar voren toe gaan, maar Killer wil dat wel weer. Bilbo met de controle, met de rust, krijgt onder één. Er staat er altijd weer een tweede persoon recht achter. Mitchell die niet de beste paas krijgt die wou willen. Ik denk dat Stealthy Wolf hier probeert de controle op te zoeken. Rustig naar voren toe gaat. Maar Killer weer de bal naar het midden toe. Zazzles met een goede paas naar Bilbo toe. Maar Bilbo is niet snel genoeg. Spooksy was een stukje sneller dan hem. Maar de aanval blijft hier voorzetten vanuit de Ugent. Ja, we blijven zeggen. Uitverdedigen moet je die door het midden doen. Killer Doel begrijpt het niet helemaal goed. Probeer die door het midden uit te verdedigen. Hier wel een schot van Witcho. Vindt de top corner. En dat is de win voor Thomas Moore. Het is een heel goed schot. Zoals Stealthy Wolf ook al in de quick chat zegt. En Witcho die beslist het in deze game 1. Gewoon compleet buiten bereik voor Stealthy Wolf. Maar wat hier misschien wel iets belangrijker is om op te schrijven, is dat dit een counterattack was. Iets waar ik al een beetje naar aan het zoeken was vanuit Thomas Moore. En ik denk dat dat ook een tactiek gaat zijn die zij steeds meer gaan proberen te implementeren. Counterattacks. Wachten en laat Ugent die fouten maken. Laat maar lekker in de oranje helft komen en dan een dubbelcommit krijgen. Want dan zie je, worden ze meteen gepunished. Thomas Moore met een goede overwinning hier zo. Net in de overtime. Maar het zou niet uitmaken. Game 1 gaat naar hun. Naar de kant in oranje. En Ugent natuurlijk vorige week een clean sweep. Dit is hun allereerste game die zij hebben verloren in de Belgian Student League. Zij moeten hier met een antwoord kunnen komen. We weten natuurlijk, dit is een stapje hogerop tegen Thomas Moore. Een seed dat 1 onder ons zit. Je ziet het, Ugent verliest hier dan ook die allereerste game. Thomas Moore speelt het slim. Uiteindelijk Witcho met 2 schoten, 2 goals ook wel de MVP van deze game 1. En ik denk dat op dit moment wat het grootste verschil is tussen deze twee teams, is dat voor mij Thomas Moore hier naar voren toe komt met een soort gameplan. Meteen vanaf het begin begon het al te merken van dat het een beetje een soort, niet reactief eigenlijk, maar echt counterplays was. In plaats daarvan zien we Ugent die er gewoon invalt. Het voelt niet echt samengevoegd als een team wat echt sterk staat samen. En als mensen afvragen waarom ik zei, oeps, ik heb zojuist de ene oude caster cursus gedaan. Ik ben per ongeluk een team gejoind. Ja, weet je, dat hadden we Spooksje tegen Spooks. Was op zich ook best wel leuk geweest. Maar ja, gelukkig zit je met mij samen naast me in de casting booth. We kunnen gewoon lekker met z'n tweeën deze match gaan casten. Het is game nummer 2. Ugent, dat de eerste game verloor. Hier probeert gelijk de aanval op te zoeken. Maar deze wordt geblokt door Spooksy. En hier ook meteen de aanval krijgt. En ja hoor, hij vindt de redirect. En het is niet echt een counterplay, maar gewoon een hele goede 50. En daarna een perfecte redirect. En je ziet het gewoon weer buiten bereik van de verdediger. Oh, Zazzles die er gewoon niet meer bij kon komen. Maar wat een schot daar van Spooksy. Beste goal van de avond, wil ik wel zeggen. En Zazzles probeert er gelijk met een antwoord mee te komen. Gelijk vanaf de kick-off. Lukt niet. Thomas Moore op een 1-0. Misschien zelfs een 2-0. Ze proberen hier de aanval op te zoeken. Dit keer Zazzles wel op tijd om de save te krijgen. Maar echt, Ugent onder zoveel druk in deze series. Bilbo zit hier een paas naar midden toe. Maar Stealthy Wolf wordt daar weggebumpt. En dan zag je al meteen, ze laten niet veel toe. Het is Spooksy die hier alleen gaat weer naar voren toe. Hij was eenmaal gevaarlijk. Kan hij dat 2-maal doen? Nee hoor. Bilbo met de rust, met de controle. Probeert die bal naar voren toe te krijgen. Maar je ziet het steeds. Ze komen niet veel verder dan de middellijn op dit moment.
Bilbo heeft geen boost meer in de tank. Pakt hier 100 boost over, maar stelt hij op zijn eigen backboard. Moet wel in de verdediging zitten. Killer Dol brengt een touch. Ook Mitchell ging voor diezelfde bal. Spookt ze hier dan met de bal naar het midden toe. Zezels met de bal naar de backboard. Probeert een tweede touch te krijgen. Mitchell probeert die controle te houden. Brengt die bal naar de andere kant van het veld. Flikt hem overheen richting de backboard. Bilbo staat daar voor de save. Nu Killer Dol is dat probeert de bal naar voren te brengen. Het is echt Thomas More dat echt voor die tweede goal wilt gaan. Hier Spooksy dan mist de bal. Natuurlijk die eerste goal van hem was prachtig. Dit is een misser. Dit is wel een schot van Stealth of van Micho met een save van Stealthy Wolf. En nog steeds zien we Thomas More met zoveel aanvallen in deze game 2. Spooksy in het nul boost moet hij hier wat voorzichtiger gaan spelen. Hij probeert daar ook de controle een klein beetje op te zoeken. Geeft het hier wel gemakkelijk weg aan Bilbo, maar die staat er ook niet al te makkelijk voor. Krijgt het hier langs de ene, maar niet langs de nummer 2 Stealthy Wolf. Moeilijke positie om controle uit te zoeken. Die bal gaat weer terug naar het midden toe. Het is Zazzles. De bal krijgt hij hoog. Maar dan moet hij heel veel boost voor gebruiken om dan weer dat op te volgen. Die bal komt op een perfecte positie te staan voor Spooksy met een redirect. Misschien een kleine miscommunicatie daarvan uit Thomas More. Hier komt het schot, maar Bilbo staat weer paraat. Stealthy Wolf met een touch naar Bilbo. Als Bilbo die bal naar de ceiling hit. Hier weer Bilbo. We zien de passing plays komen. Maar Bilbo kan hem net niet langs Spooksy krijgen. Nu dan Spooksy voor misschien zijn tweede. Gaat voor de air dribble. Kan hem niet langs Zezels krijgen. Als Bilbo hier probeert voor de air dribble te gaan. Misschien krijgt een tweede touch over 1. Dat kan gevaarlijk worden. Een save van Killer Dol is nodig. Nu zien we eindelijk Urgent in aanval. En we hebben dat gemist in deze game 1 en ook deze game 2. Hier wel de controle weer opzoeken. Maar dan niet de touch krijgt. En heel eerlijk gezegd. Is heel Urgent heeft bijna de aanvallende kant niet gezien deze game. Ze worden steeds afgeblokkeerd in het middenveld. En je merkt het steeds meer. Misschien zijn deze demo's van Stealthy Wolf wel erg nodig. En jou hoor. 1 demo vanuit Stealthy Wolf. En Bilbo heeft gewoon een gratis goal om te incasseren. Ja precies. Stealthy Wolf maakt het een 1-op-1 situatie. En Bilbo die maakt het dan ook goed af. In de 1-tegen-1 situatie. Brengt hem naar de andere hoek. Waar de tegenstander stond. Dat betekent één ding. Het staat gelijk. Urgent brengt het terug in deze wedstrijd. Nog 2 minuten te gaan. Precies wat we van Urgent wilden zien. Een beetje die agressie erin. Want Urgent tot nu toe heeft het best wel zwak gepresteerd. We zien niet echt het Urgent wat we kennen natuurlijk van vorige week. Dat oh zo sterke Urgent. Wat misschien wel de sterkste is van deze groep. Staat 1-1. Urgent brengt het terug. Maar kan Thomas More hier nog met een antwoord komen? Van Bilbo willen beide wat meer rust daar krijgen. Maar Spooksy met een beetje geluk kreeg die bal wel op een hele nette manier naar voren toe. Stealthy Wolf daar met een misser. Killer zag er niet aankomen. Krijgt de bal wel weer naar midden toe. Maar de 50 gaat niet in hun favor. Killer laat die bal alleen. Het is switch ook. Ook niet heel ver komt. En persoonlijk, ik wil wat meer snelheid zien vanuit Urgent. Ze laten zich heel erg vertragen op dit moment door Thomas More. Die natuurlijk al te graag maar slomer wil gaan spelen. En wat meer rust probeert te krijgen voor zichzelf. Spooksy hier die het alleen probeert. En niet langs Zazzles kan komen. Spooksy die heeft dus wel zin in hoor. Hier bijna weer met een hele mooie goal. Dit was dan geen goal. Maar hier komt hij weer met de bal naar het midden. En nog precies een minuut te gaan. Is Thomas More weer te vinden in die blauwe helft. Hier Zazzles dan. Om de bal uit de blauwe helft te krijgen. Maar weer lukt dit niet. Stealthy Wolf met de bal naar de zijkant. Nog steeds Urgent onder ontzettend veel druk. De bal naar de backboard wordt gespeeld. Mitchell weer met controle. Gaat voor de air dribble. Heeft de boost. Probeert te faken. En wel twee man laten forceren om voor die bal te gaan. Killer Dol met geen touch. Bilbo kan opruimen. Dit is ook geen hele goede touch. De Spooksy kan hier vandoor gaan. Nee, Stealthy Wolf met een ontzettend goede hit. Kan misschien de dubbel krijgen. Krijgt het schot op goal. Hier de follow-up touch. Bilbo met een goal. En Urgent brengt zichzelf op een 2-1 voorsprong. En ze komen terug op het laatste moment wanneer je het nodig had. En vooral Stealthy Wolf die daar gewoon een hele, hele nette aanval op zet. Waardoor de clear eigenlijk niet is waar je naar zoekt. En dan is het gewoon een gratis goal voor iemand zoals Bilbo. Die daar natuurlijk altijd een goal vanuit moet maken. Maar 30 seconden. Het is genoeg tijd om terug te komen. Maar is het genoeg tijd tegen deze verdediging? We hebben het gezien laatste serie. Zelfs op de 0 seconden mark kan er nog gescoord worden. We hebben 17 seconden. Ja. Nou, hier is hij. 16 seconden over. Spooksy, die brengt hem erin. Bilbo 2 goals. Spooksy zegt, dan kan ik ook. En brengt ook zijn tweede goal op het bord. En net wanneer je denkt, oké, Urgent, dit is goed. Ga zo door. Maakten ze daar een kleine dubbelcommit. En je ziet meteen, Thomas More geeft je daar geen tijd voor. Je accepteert het niet. Nee hoor. Boom. Goal gebeurt dan weer. Het is Bilbo die hier wel de kans krijgt om naar voren toe te gaan. Zoek daar een tweede touch naar het midden toe op. Kan hem zelf niet krijgen. En nu moet je oppassen als Urgent. Laat niet nog een snelle goal gebeuren. Want dan ben je helemaal de pineut.
Het is je killer. Die hem naar de midden toe krijgt. Weet je, kan daar geen touch krijgen. Het is Bilbo die hem naar boven krijgt. Cecil kreeg uit de bump nog maar net te laat. En dat betekent dat wij hier naar onze tweede overtime gaan. Thomas Morse, hun verdediging stond goed. Wat gevaarlijk leek daar voor ze. Maar ze zitten in die overtime. Kunnen ze gelijk wel schade aanrichten. Witchel met de bal op zijn auto. Wordt verdedigd. Killer door dan. Gaat de lucht in. 40 boos in de tank. Heeft een schot naar de backboard. Een schot komt hier ook aan tegen de lat. Spooksie dan voor de follow-up. Deze wordt eruit gehaald. Maar het is echt de eerste aanval van Thomas Moore in deze overtime. De lat negeert gewoon dat zij hier het willen eindigen. En meteen die 2-0 voor kunnen komen. Maar hier gaat de bal wel weer netjes naar voren toe. Urgent. Zoekt de controle op Spooksy die hier geen touch krijgt. Witchell is net wat sneller en die bal gaat weer heel goed naar voren toe. Stel voor een zwakke touch daar. En betekent dat die bal wel weer naar het midden toe gaat. Maar hij blijft doordrukken. Hij geeft je geen seconde. Stel voor hier met de paas naar het midden toe. Maar geen schot kunnen vinden. De enkel was misschien net iets te veel gevraagd. Witchell met een geweldige 15. De bal naar voren. Voor het net. Zezels. Laat het niet toe. En houdt die urgent in leven. We zien echt urgent met de snelle 1-2'tjes, de snelle tikjes naar elkaar toe. En het werkt wel, maar je moet ook wel het goal proberen te kunnen vinden. Je speelt je tegenstanders ermee uit, maar je maakt er nog geen goal mee. En dat missen we een beetje nu van urgent. Hier krijgen ze wel een goal mee. Stelt die Woof met de goal en hij beslist het voor urgent in overtime. En dan is natuurlijk dit de manier hoe het eindigt. Na een hele, hele close series. Eén simpele... Nou, ik wil het haast niet zeggen, maar domme flik die er net even overheen komt. Goed getimed van Stealthy Wolf natuurlijk. En Urgent loopt hier gewoon mee weg. En maakt het hier dan 1-1. En laat me even duidelijk maken hoe belangrijk het is. Het is het verschil tussen 1-1 gaan en gelijk staan. Of 2-0 achter te staan en je moet dan reverse sweepen. Ja, ik ben blij dat jij het aangeeft. Want inmiddels mensen die worden er moe van als ik het elke keer zeg. Urgent. Dat het brengt naar een 1-1. Het is inderdaad 1-1 in plaats van 2-0. En dat is zo'n groot verschil. Thomas Moore niet op matchpoint. Urgent daarentegen. Back in the game. Back in the series. Zo ontzettend belangrijk voor ze. Ik heb het gezegd. In zo'n wedstrijd als dit. Seed 2 in Urgent. En seed 3 in Thomas Moore. Dan is zo'n wedstrijd zo belangrijk. Zo'n series zo belangrijk om te winnen. Inderdaad, natuurlijk wie dit wint gaat op die match point. Gaat het urgent zijn? Gaat het Thomas Moore zijn? Dat zullen we zien. We gaan naar die game 3 toe. Beide teams zijn echt wel aan elkaar gewaagd. Waar we eigenlijk om vroegen, waar we eigenlijk om hadden gehoopt, krijgen we hier ook te zien. Een game, 2 overtimes, 2 games gespeeld. Wat meer kun je vragen? 100%. Een hele mooie serie tot nu toe gezien. Series in balans, maar Bilbo wil dat proberen te voorkomen. Probeert Urgent al met een vroege voorsprong op een 1-0 te zetten. Witchell, pak die bal af. Bel naar het midden gespeeld. Spooksy staat daar voor het schot. Net niet genoeg boost om bij die bal te kunnen komen. Het eerste gevaar was daar. Bilbo dan probeert een touch te krijgen samen met zijn teammaat. Lukt dat ook? Killer Dom heeft geen touch daar. Witchell dan. Brengt die bal naar voren. Wordt geblokt door zijn tegenstander. Hier zien we weer Urgent zit er kort op. Probeert geen ruimte over te laten aan Thomas Moore. Hier Bilbo voor het schot is een zwak schot. En dit wordt makkelijk gepareerd door Witchell. Een hele goede rust daarvan uit. Witchell ook. Je ziet dat hij gewoon klaar staat ervoor. Hier nogmaals. Ik heb altijd hele grote respect voor verdedigers die gewoon rustig kunnen blijven in dat soort situaties. Je weet wie tegen je open staat. Een Bilbo die echt gemakkelijk een 1 tegen 1 langs je kan spelen. En dan nog steeds rustig blijven en gewoon wachten en wachten tot hij uiteindelijk zijn flip weggeeft aan je. Daar heb je natuurlijk alle respect voor. Hier moet je het alleen doen, maar komt niet langs Bilbo. En daar zaakt Stealthy Wolf een gratis 1-0 voor Urgent. Killer Doll, die geeft het hier best wel makkelijk weg. Een kleine overcommit, kan geen hit meer krijgen. En dan staat Stealthy Wolf daar natuurlijk, heeft natuurlijk het brein. Staat er precies goed gepositioneerd om die bal binnen te tikken in de open net. Niet de moeilijkste goal die hij ooit zal scoren. Maar goed, het is wel een belangrijke. Hier in game 3 kan het urgent zijn dat naar matchpoint gaat. Ze staan natuurlijk met 1-0 voor. Nog 4 minuten te spelen. Nog een hele game die we hebben te spelen. Zezels krijgt de bal boven netjes naar voren toe. Stealthy Wolf probeert daar de redirect te krijgen. Maar kan hem zelf niet vinden. En Witchell heeft hier een open net. Alleen hij kon net niet het juiste schot vinden. Dat betekent dat Bilbo weer de andere kant op wil gaan. Killer Dom. Is daar snel genoeg voor? Kan hij hier de blok vinden? Nee, Stealthy Wolf geen geweldige bal naar het midden toe. Spooksy kan hem niet alleen krijgen. Witchell is daar. En ja hoor, natuurlijk staat het weer 1-1. En ze zijn hier zo ontzettend goed in. Witchell staat er precies voor de follow-up touch. Weet gewoon dat Spooksy die bal gaat 50'en.
En Bishop staat op die perfecte positie om die bal erin te tikken. En Thomas Moore zet zichzelf weer op een gelijk spel. We hebben nog een best wel lange wedstrijd te spelen. En weer is het urgent dat hij ruimte overlaat voor dat schot. Maar zo wordt de snelheid van Thomas Moore dat ze nodig hadden niet hebben kunnen vinden. Wilbo kan het zelf niet alleen. Of kan hij dat wel? Alleen die bal rolt er bijna in. Maar wordt net op het laatste moment gered. Sazzles. Met de controle, met de rust, met de flip reset, met de double hoor! Ja hoor, hij doet het helemaal alleen! Ja, iemand die we nog niet heel veel besproken hebben, Zezels. Die maakt het hier ontzettend mooi af. Heeft volgens mij zelfs nog een flip reset, dus flipt hem in de dubbel. En hij maakte dan weer 2-1 voor Urgent. Zij poken hun 1-0 voorsprong, hun 1 goal voorsprong weer terug. Dit keer is het Zezels, niet Bilbo, niet zelfs die move. Maar Zezels met een solo play en een ontzettend mooie goal. Ja, rustig. Wel weer naar voren te krijgen. Zoek naar de 15. Maar Zezels blokkeert dat net op tijd af. Killer goal. Kan het zelf niet krijgen. En Zezels heeft hier weer een kant. En nu word je een beetje angstig als Thomas Moore. Is dit misschien het moment waar Zezels gewoon wakker wordt? En ontwakend uit zijn slaap. Die hebben we gezien in game 1 en 2. En wordt hij nou echt een gevaarlijke speler waar hij misschien wel een beetje meer bekend om staat? Oh. Het is Bilbo nu. Die naar de andere kant op toe gaat. Nul boost. Krijgt hem er wel overheen. Oh. En hij doet het ook nog eens. Het staat 3-1 van Urgent. En dit is misschien de Urgent waar jij en Rens er in het begin over hadden. Nou, dit vind ik heel subtiel hoor, gedaan. Want Bilbo, hij heeft geen boost meer in de tank, maar 1 double jump in de bal. Alleen de meest ervaren spelers kunnen dat natuurlijk doen. En Bilbo heeft die ervaring natuurlijk. En brengt een hele mooie goal daar voor Urgent op het bord. Ik denk maar één ding, 2 goal voorsprong nu voor Urgent. Zij gaan ermee vandoor. Deze game, nog halftime te spelen. We moeten zien wat Thomas Moore nog kan bieden in deze wedstrijd. Hier wel een open net zo lijkt. De Witcher die gaat achter die bal aan. Heeft niet heel veel poes. Heeft niet heel veel tijd meer. Dus deze wordt er gewoon uitgehaald. Maar daar lagen de kansen voor Thomas Moore. Killer Doll probeert het rustig door te geven. Maar dan is de controle er net weer niet. Er lijkt een beetje paniek in te komen. Uh-oh. In Urgent. Yeah. Maar misschien kan dit helpen. Nee hoor, hij raakt daar de lat. En dat is nou precies wat je niet wil zien vanuit Thomas Moore. Dat paniek. De onrust, eigenlijk wat we eigenlijk de hele tijd die poort niet hebben gezien, zien we nu gebeuren. Ze missen de ballen die ze eerst altijd raakten. Ja, ze moesten hieruit kijken. Een grote overcommit dat nog bijna werkt ook voor Thomas Moore. Gaat er niet in. Maar ze komen er nog wel goed mee weg. Dat er niet op ze gescoord wordt. Urgent. Steeds met een 2-goal voice. Stelt hij hoeft nu misschien voor de dubbel. Ja hoor, tegen de lat. Hij doet niet wat Zezels eerder in deze wedstrijd deed. Hier ook weer een bal tegen de paal. Als er nu echt zoveel druk is van Urgent. Thomas Moore nog in leven. Een 2-goal achterstand is nog te overbruggen. Met nog ruim een minuut te gaan is het wel echt Thomas Moore dat in de verdediging compleet gedrukt wordt. Goed zo. Goeie clear naar voren toe. En dit is misschien persoonlijk wel de eerste game waarvan ik denk, dit kan niet naar overtime toe gaan. Je ziet Urgent gewoon nu te stabiel zijn, te sterk doorlopen. Eigenlijk sinds die goal van Zezels waar hij die flip reset in de dubbel krijgt. Het voelt alsof dit een hele andere Urgent is dan wat we zagen in game 1 en 2. Een veel meer eigenlijk afdwingend team. Wat gewoon weigert om ook maar iets behalve perfectie te zien van de tegenstanders. Controle. Ik denk dat dat het enige woord is om Urgent hier te beschrijven. Ze hebben controle over de game, controle over de bal. En die controle die missen we bij Thomas Moore. Controle, ze geven vaak die bal weg. Kijk eens, Spooks, hij doet precies hetzelfde. Spooks, die geeft de bal gewoon weg. En ja, met 25 seconden over moet je die bal kunnen proberen te controleren om zijn aanval op te zetten. Hier weer een double commit. En ja, ik weet het, je staat met 2 goals achter, maar je moet nog wel iets kunnen forceren. Hier dan misschien Killer Doll. Krijgt hem langs 1, maar Bilbo staat er goed opgesteld en weer die controle in de positionering. De bal naar het midden gespeeld, stelt hij hoeven om het af te maken. Hij doet het niet, maar met de tijd die wegvaagt, lijkt erop dat deze wedstrijd richting Urgent gaat. En dat betekent dat zij het eerste team zijn dat op matchpoint gaat zitten. Inderdaad, zij winnen game 3 en gaan naar matchpoint. En nu word ik persoonlijk een klein beetje bang. Want ik denk, als dit is het Urgent is wat we hier nu verder gaan zien. Dat zij die game 4 gewoon domineren en meepakken. Dan niet meer het toelaten voor Thomas Moore om terug te komen in deze series. Waar we eerst zagen dat Thomas Moore gewoon kon kapitaliseren op de fouten van Urgent. Waar ze gewoon dat hele tijd afliepen te drukken. Nu zien we die fouten niet meer van het Urgent. De enige fouten die ik misschien op kan noemen is dat beide Stealthywolf en Bilbo 7 schoten hebben en beide maar 1 goal. Dat is misschien het enige waarvan je denkt, oké, dat moet misschien wat anders. Maar voor de rest, dit is het Urgent wat je graag wil zien. Dit is het Urgent waar je gewoon blij van wordt als je het ziet.
vrezen voor je predicties, Spooks. Volgens mij was jij de enige die voor Thomas More hier had gestemd. Maar Ugent lijkt hier wel heel goed op weg om die overwinning naar huis te pakken. Hun tweede overwinning zou dat natuurlijk zijn. 3-0 gaat niet meer lukken. Maar misschien het 3-1 nog wel deze wedstrijd zal uit gaan besluiten. Of we naar een game 5 gaan of dat het 3-1 wordt voor Ugent. Een ontzettend belangrijke wedstrijd voor beide teams. Maar C2 staat nu in matchpoint. Die laat de bal liggen voor Killer Doll, die niet de meest geweldige touch daar heeft. Niet te veel controle en dan wordt meteen gepunished door Stealthy Wolf. Maar de bal blijft in de oranje helft. Daar is een snel schot van Zessels, maar niet goed genoeg. En dat betekent dat zojuist Thomas Morse zich nog even iets langer kan volhouden. Spooksy met de bal naar de zijkant. Hij heeft nog een touch. Hij heeft niet heel veel boost meer. Hij wordt ook gebumpt in een tegenstander. Dat is iets wat je niet heel vaak ziet. Killer Doll dan met een 50 tegen Stealthy Wolf. Tijd hier en ruimte voor Witcho die de bal naar de hoek van het veld weet te krijgen. Als het nu een touch is van Spooksy richting de backboard, maar geen follow-up touch. Ik wil dat meer zien van Thomas More. Een beetje die snelle tweede touches. We zagen het zoveel van Spooksy en Witcho die elkaar zo goed op wisten te volgen. Maar niet echt meer wat van gezien in de laatste twee games. En misschien is het daar fout gegaan ook. Je moet gaan uitkijken, want daar ligt er zo in. Bilbo met de eerste goal voor Ugent. Kijk, en dit is nou precies waar ik juist bang voor was. Zessels is gewoon wakker. Die heeft misschien zijn scherm even aangedaan, handen even afgeveegd en gedacht van oké, het is de tijd. En nu is die wakker. En wat een genot om naar te kijken, maar ook wat een ding om bang voor te worden. Want als die speler zo door blijft gaan, je ziet eigenlijk dat het hele team ontketent. Je ziet Bilbo steeds meer comfortabeler gaan spelen. Je ziet Stealthy Wolf steeds meer in zijn eigen rol proberen te gaan spelen en steeds meer in zijn eigen rol terecht kunnen komen. Hier gaat de bal weer naar rechts toe voor Stealthy Wolf. Terug naar het midden toe. Daar komt Bilbo. Snelle touch daar, maar niet op het doel gericht. De aanval blijft zich hier voortzetten. Het is Witcho. Zoek naar controle. De bal gaat weer terug het midden in. Bilbo is gewoon te snel. Veel sneller dan wie dan ook. Maar kan geen tweede touch krijgen. Ja, en ze zijn er hier misschien dan natuurlijk niet. Ernst en Chicken, dat zijn natuurlijk ook kansen hier bij Rocket Benelux. Maar, ik ga er zo meteen nog even over hebben. Ik wilde zeggen dat Bilbo een ontzettend goede game heeft. Maar het ziet er nou uit dat Spooksy daar een antwoord op heeft. Maakt het op 1-1, 2 minuten gespeeld. En Thomas More die blijkt toch terug te komen in deze wedstrijd. Een ongemakkelijke bal voor Bilbo. Als ik het juist had gezien, had hij ook nog eens 0 boost. Dus hij kon niet zoveel meer doen daar. En dat is een belangrijke goal voor Thomas More. Dat is misschien de aansluiter waar ze zo lang naar zochten. En misschien kunnen ze vanuit hier verder werken om het te blokkeren van Ugent mogelijk te maken. Het is Killer Doll die de bal weer terug naar het midden toe krijgt. Bilbo daar met een snel schot, maar niet sterk genoeg. Witcho moet sneller zijn dan Stealthy Wolf. Dat was die bijna, maar Stealthy Wolf net snel genoeg om een goede 50 daar te krijgen. Het is Spooksy met de rust, met de controle. Zoek dat steeds meer op. Stealthy Wolf met een heel snel schot. Alleen Witcho stond er klaar voor. Ik wilde zeggen, natuurlijk, we kennen Ernst en Chicken. En ze hebben het wel eens over die deksel. Een deksel die ik hier ook gewoon omhoog ga brengen. De deksel van een speler meestal. Die ja, laat zien van, hey, ik ben er toch wel. En zo'n speler is Bilbo. Die wist hier natuurlijk net een goal te scoren. Hier bijna staat hij Wolf bij de goal. Natuurlijk, toen zag ook het antwoord van Spooksy. Spooksy natuurlijk ook een speler. Die hebben we vaak gezien te scoren. Maar hier is Bilbo weer. Die deksel probeert te voltooien. Die deksel probeert op de pan te zetten. Lukt nog net niet. Die gaat tegen de lat. En Thomas More onder ontzettend veel druk. Zessels dan met de bal naar voren. Probeer nog een tweede touch te krijgen. Wint die 50 niet tegen Killer Doll. Hij doet het goed, Killer Doll. Probeert hij nog een tweede touch te krijgen. En Bilbo biedt hem naar die bal toe. Weer Bilbo met de tweede touch. Ontzettend frustrerend daar voor het team in oranje. Dat elke keer Bilbo met een snelle touch erbij zit. Hier eindelijk Witcho die de bal naar de andere kant kan krijgen. Maar Zessels weet er nog net een touch voor hem te krijgen. Bilbo geen boost meer in de tank. Het is nog afwachten. Wie gaat de eerstvolgende goal maken? Het kan zomaar zijn, als Ugent de volgende goal maakt, dan kan het wel een series done and dusted zijn. Zessels probeert daar die series done and dusted te proberen te maken. Probeert daar de baas te vinden. Stel voor die goed die bal naar beneden te krijgen. Maar niemand staat er klaar voor om daar het schot bij uit te brengen. Het is Witcho die de bal weer naar midden toe krijgt. Zessels met de controle probeert daar die tweede touch te krijgen. Kan hem zelf niet krijgen, maar Spooksy zag het wel aankomen. Die Stealthy Wolf niet de touch waar je naar zoekt. En sowieso eigenlijk niet het meest consistent geweest vanuit zijn team. Het is Bilbo die de bal naar de zijkant toe brengt. Zessels is daar niet snel genoeg voor. Witcho terug op de backboard. Kan hij het alleen doen? Nee hoor. Stealthy Wolf defensief goed opgesteld. De Zessels nogmaals. Paas naar het midden toe. Daar staat Bilbo klaar voor het schot. En klaar voor de 2-1.
En weer is het Bilbo met de goal op aanleggen van Zessels die het ontzettend goed doet met de infield pass. Ja, wat doe je er tegen? Niemand die het midden verdedigt. Ja, het was Spooksy die in de goal zat, die er een beetje stond. Kon niet heel veel doen vanaf die positie. Tja, hij moest een goal verdedigen, maar ook de passing mee verdedigen. Hij ging voor het goal verdedigen. En inderdaad, de passing play die kwam eraan. Betekent Bilbo met zijn tweede. En Urgent op een 2-1 voorsprong. Ik heb het gezegd, als Urgent deze goal maakt, dan is het nog wel eens heel gevaarlijk voor Thomas More. Hier weer gevaarlijk van Urgent. Ze kunnen de derde niet maken. Bilbo dan misschien voor de derde. Voor zijn derde. Dat lukt ook niet. Alles wat Urgent nu moet doen, is die bal gewoon in de aanval houden. Ze hebben deze wedstrijd helemaal onder controle. En Thomas More is in de verdediging gedrukt deze hele game al. Bilbo mist daar wel de bal, maar er staat dan weer een extra speler klaar voor om hem op te volgen. Hier zie je Bilbo dan nogmaals weer de bal naar voren toe krijgt. Paas naar het midden, dit hoort de derde te zijn, maar Zessels kon daar niet het schot vinden. Maar de controle en de agressiviteit blijft wel. Die bal zit nog steeds heel erg vast in de oranje helft. Daar komt weer een schot uit van Bilbo, maar hij komt maar steeds niet verder. Een gevaarlijke challenge daar vanuit Zessels. Dit betekent dat er nog een laatste kans kan aankomen, maar Snelpiebop laat hier de bal neerleggen. Maar de bal blijft omhoog en uiteindelijk op de grond. Urgent wint hier met een 3-1. Urgent 2-0 en het gaat Thomas More zijn 0-2. Seed nummer 3 dat hun eerste twee series verliest. Urgent pakt de victorie hier met een 3-1 series. Urgent heeft ontzettend goed gedaan uiteindelijk. En die eerste game die wat moeizaam ging. Uiteindelijk wisten ze na die eerste game gewoon goed terug met een antwoord te komen. Het was Urgent en vooral Bilbo dat ja, toch zijn monitor aan heeft gezet. Dat toch ja, het laat zien van waarom hij nou eigenlijk de starman van Urgent zou moeten zijn. En heeft natuurlijk ook die twee goals in die laatste game gefundamenteerd. En ik vind het heel mooi om te zien hoe Urgent zich developed heeft in die game, in die series. Dat ze die eerste game verloren uiteindelijk ja, toch door hebben gezet. En uiteindelijk wel gewoon die series hebben gepakt, Spooks. Ja, maar dan kijk ik vooral even de andere kant op. Even terug naar Thomas More. En dan denk ik van game 1. Ze waren zo sterk als een team samen. En game 2 zelfs ook. Alleen toen liet ze zichzelf een klein beetje overwelmen door de mechanics die soms naar voren toe werden gebracht. Bijvoorbeeld bij Bilbo. Dat moet nou net even eruit gewerkt worden. Maar 0-2 voor Thomas More in de stand op dit moment. Dat vertelt niet het verhaal. Dit wordt een team, daar kun je echt nog wel goed rekening mee houden. Maar die komt wel terug. Die gaat nog wel terugvechten. En die gaat zeker beter nog wel door. Nou, we kunnen hier eigenlijk wel een hele avond over praten. Maar in ieder geval, met ons tweeën is dat een beetje lastig. Ik denk dat we een derde erbij kunnen halen. Ik denk dat we Rens weer er terug bij kunnen halen. Dus ja, Rens, je hebt natuurlijk die series ook gezien. Wat vond je ervan? Ik vond het heel vet. Ik denk dat we van, toch als uitsmijter wel het hoogste niveau hebben aangetikt op het gebied van Rocket League zelf. Wat we de hele avond gezien hebben. Hele interessante spelers ook over het algemeen als individu. En daarmee kijk ik denk ik vooral naar een Bilbo. Die vond ik in de eerste wedstrijd vaak wat moeite had om erin te passen. Leek ook heel veel dingen te willen opknappen voor een Stealthy Wolf bijvoorbeeld. Hij roteerde dan krom terug. Ging niet bijvoorbeeld voor zo'n normale run voor boost of et cetera. Waardoor hij ook vaak zonder boost stond, weinig momentum had. Wat denk ik heel stroef verliep. En Thomas More maakte daar perfect gebruik van. Maar op een gegeven moment, toen ebte dat weg. Toen leek die chemie er toch te ontstaan bij de mannen van Urgent. En dan zie je Thomas More toch een beetje achter hun oren krabben. Ik denk dat we de team effort nog steeds wel van ze gezien hebben. Ik denk nog steeds dat het een heel strak en goed team is. Ik denk wel dat we een bottleneck kunnen aanwijzen. En dat is Killer Doll. Die leek gewoon net iedere keer net eventjes een autolengte te laat. Of toch net iets te kort gebracht. En iedere keer zie je dan ook dat er wat plays doodbloeden die absoluut kansrijk hadden kunnen zijn. Maar al met al, van beide teams, geweldige prestatie, heel hoog niveau Rocket League. Ik heb genoten en op een puntje van mijn stoel gezeten. Ja, laten we dan gelijk maar kijken naar de standings van de BSL Groep B. Natuurlijk, wat we net hebben gezien, natuurlijk Thomas More tegen Urgent, waar we zien dat Urgent de 2-0 heeft gepakt. Maar er is Thomas More. Ik heb het verkeerd, denk ik. Die staan nu op 1-1. Ja, ik dacht dat ze die eerste series hadden verloren. In ieder geval, zij staan dan nu op 1-1, als dat klopt. Spooks, Urgent op het 2-0, dat is niet heel verrassend, of wel? Ik denk dat juist de verwachting is voor vele mensen. En ik denk dat ook het team gaat zijn, helemaal nu ze hebben gewonnen van Thomas More,
dat eerst de plek gaat pakken in deze groep. Het gaat echt, maar je moet echt van hoge, hoge kwaliteit komen om hun van het eerste plekje af te halen. Absoluut. Pixel zien we daar ook staan. Ik denk heel terecht. Hè? Ook een team dat we zeker uit de eerdere leagues nog kennen. Goed ook dat zij op plaats nummer 2 staan. En ik denk dat nummer 1 en 2 aardig gelijk zullen gaan blijven. Schaaf ze niet uit. Thomas Moore, dat inderdaad nu die correctie doorkrijgt van een 0-2 record. Die zullen nog wel terug gaan vechten. Ik denk dat die heel vervelend zullen gaan zijn voor de subtop. Dat ze daar zich absoluut in mogen nestelen. Dat ze gewoon twee hele pittige wedstrijden achter de rug hebben gehad. Ja, Rens, er is best wel veel voor om te strijden. Voor Thomas Moore wordt het misschien een beetje lastig 0-2. Maar we hebben ook wel echt een hele lekkere prize pool hier bij de DSL en de BSL. En wat zijn nou eigenlijk de prijzen die ik mee kan winnen als je de playoffs weet te winnen? Oké, maar hier zou ik het dus voor doen, hè. Dit is altijd mijn golden hour. Want ik vind het altijd geweldig als er serieuze sommen op de lijst staan. En dat is ook hier weer het geval. De nummers 5 en 6 zullen naar huis gaan per team €100. Wat ik een zeer leuk salaris vind voor een bijhobby zoals deze. Waarin de spelers toch serieus moeten strijden voor ook dat prijzengeld. Wat natuurlijk zeker lekker is om in je broekzak te mogen steken. Voor plaats 4 zal het €200 bedragen. Plaats 3 krijgt echter €300. Dan gaan we naar de top. Nu wordt het serieuzer. Dus nummer 2 zal €500 krijgen ten einde. En nummer 1, de absolute topper van deze poollijsten, die zullen naar huis gaan met €800. Wat een heel serieus salaris is voor spelers met de capaciteit die we zojuist hebben gezien. Zeker terecht. Ja, maar dan kijk je vooral even naar dat. Dan moet je even nagaan. Je zit op school. En je kan dit doen om even lekker prijsgeld te mee verdienen? Dat is toch een droom? Sowieso. En ik heb dus eigenlijk ook mijn eigen studie, hè, die je moet betalen. Collegegeld. Het is gewoon een goede 8 maanden collegegeld wat je dan even in je broekzak geschoven krijgt. Zeker, zeker. Dus geen verkeerd bedrag. Daar kun je wel heel veel frikandelbroodjes mee kopen. Zoals we hier bij Rocket Benelux over hebben. Die frikandelbroodjes. In ieder geval €800. Dat is een heel, heel groot bedrag. Maar ook die andere bedragen. Natuurlijk €500 voor de tweede. €300 voor die derde plaats ook. Zijn zeker geen verkeerde bedragen. Ja, ik denk dat we ook kunnen gaan kijken naar de DSL, hoe dat zich nou heeft vormgegeven vandaag. Laten we kijken naar groep A.